restaurant worden er elke avond kinderen aan het werk gezet door hun rijke bazen. Zo, jullie gaan vandaag weer lekker hard in het restaurant werken. Ja, en jullie moeten daar wel 15 uur werken. En hebben we nog ook pauze, rijke meneer? Ga eerst maar eens werken. Lopen. Oh, ik zie daar al die eerste klanten, jongens. De klanten komen eraan. Hallo, heb je nog een plaatje van vanavond? Ja, ja, we willen ja dat doen we wel. Hier is je tafel. Dankjewel. Omdat het restaurant lekker eten heeft en omdat het door de kinderarbeid goedkoop is, is het er altijd erg druk. Het is vandaag heel druk, moeten we het goed regelen. Ja, dat is waar. Laten we maar een paar fruittapjes gaan maken. Ik heb een fruittap nodig voor tafel 4. Komt eruit. De klanten zijn ook erg tevreden. Vind ik hier wel een goede service hoor. Ja, ik ook. In hun mooie, grote en dure huis zitten de bazen hun geld te tellen. 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1200, 1300. Jongens, vorige week hebben we maar 12.000 euro omgezet. Dat is veel te weinig. Zo, we moeten de slaven veel harder laten werken. Ja, we moeten echt heel veel geld. We moeten echt even naar het restaurant gaan. Kijk of we goed de best doen, want we hebben veel te weinig. In het restaurant hadden de bazen een speciaal raam gebouwd, zodat ze hun kindslaven goed in de gaten konden houden. Zie je, ze werken helemaal niet hard genoeg. Ze moeten veel harder werken. Ja. Zo, zitten jullie nou alweer op de grond te zitten? We hebben vorige week maar 12.000 euro gespaard. Ja, we zijn zo moe. We hebben 15 uur gewerkt. Hier hebben we nog maar 1 minuut pauze en dan gelijk doorwerken. Toen de kinderen om 2 uur 's nachts eindelijk klaar waren met hun werk, vertelden de bazen hun plan om nog meer geld te verdienen. Jullie wat te vertellen? We hebben veel te weinig geld verdiend. Nu hebben we een plan bedacht. Jullie moeten geld stelen van de klanten. Niks mee te maken. Jullie moeten geld uit de jassen en tassen gaan stelen. Niet nu, maar vanavond als er gasten zijn. Punt. De volgende dag kwamen de klanten weer naar het restaurant. Hier, wie trapteert? Jij? Allemaal? Nee, jij trapteert. Ik hoop dat het weer zo is. Ga kijken. Vorige keer. Het restaurant zat weer vol, maar de kinderen twijfelden nog. Wat staan jullie nou te verluisteren? Jullie moeten stelen. Of willen jullie je hele leven vastzitten in de kelder? Nee! Nee. We moeten nou wat gaan stelen, hè? Jongens, ik heb hier een telefoon. Dus ik ging zo met 140 km per uur door de tunnel heen. En achter die dief aan. Hey, wat doen jullie? Is dat mijn bankpas niet? Oh nee, deze bankpas is van mij hoor. Nou, kijk dan. Hier staat dan dus wel mijn naam op. Hey, ik ben ook bestolen. Mijn telefoon, mijn geld. Dit kan toch niet? Jullie zijn gewoon dieven. Nu moet ik jullie wel aan de boeien slaan. Maar dan moesten onze baas. Ja, we zitten in een kantoortje. Zij daar? Ja. Ja, kom hier. En zo werden alle bazen gepakt en waren de kinderen vrij en hoefden zij niet meer te werken als slaven.